Lief Flaarinnekes en Flaarisse, we staan hier met ons twee stadsprinsen op het schoonste balkon van de ganse wereldstad en kijken uit. We zitten niet zelfs er niet uit, dat is misschien nog wel een goed teken. Maar dat is allemaal ter zake is dat we dadelijk de sleutel gaan overhandigen aan onze stadsjeugdprins Liam de Eerste en onze stadsprins Pim de Eerste. Maar dat kennen we pas doen als de gaasketel hierboven trots aan het stadhuis hing. En ik ga heel graag het muzikale woord geven aan Richie. En hij zingt het Limburgs volkslied a cappella. En dan komt de gaasketel omhoog. De microfoon is voor Richie. Ja, en ik sta hier gezellig erbij. Ik weet niet, dit is natuurlijk... Ik kijk eens even zeg onze oud-prins Stefan nog staan. We doen het a cappella, denk ik, hè. Met z'n allen natuurlijk. O, in ons groen eikenhout, nachtegaal gezink, over het Malse korenveld, lied van de leeuwerikstrink, wo de herders schalt, langs de bekjes bocht. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Geweldig getimed, Richie, dat hebben we niet geoefend. Dat moet een goed vuurteken zijn dat het allemaal deze vastelavond goed gaat komen. Ik ga heel graag het woord geven aan onze burgemeester, want er is nog burgemeester, maar het gaat niet lang meer duren. Maar heel graag het woord aan onze burgemeester, de heer Hans Verheijen. Ja, dankjewel Oppe Flaarisse. We hadden net een prins die mij al direct toekeek en zei nog eventjes. En dan mag jij op vakantie. Zoiets was het toch, of niet, hè? Ja, hij heeft er ontzettend veel zin in. Maar dat heeft hij al vanaf het moment dat hij werd uitgeroepen. Die energie die erin zit, het spat er letterlijk uit. Dus ik ga jou straks met heel veel plezier die sleutel overhandigen. En het is altijd een feest om hier te staan. Het is jammer dat het nog niet helemaal klaar is. Maar ik ga ervan uit dat de komende 3 dagen te hard gewerkt wordt, Pim. Dat het hier helemaal in één keer wel gedaan is. Hè? En dat je een lange neus kunt trekken naar dat college. En kunt zeggen, kijk, zo doen we dat in de wereldstad. Onder leiding van Prins Pim. En Liam, ook voor jou jong, straks de kleine sleutel. En dan mag je echt gaan regeren over ook deze prachtige wereldstad. En over alle jongelui hier in Geleen. En ik weet zeker dat dat ook voor jou, maar ook voor iedereen die jij voorop gaat, dat het een geweldig feest gaat worden. Fijne vastelavond samen. En vooral jullie daar beneden allemaal.
Dankjewel de burgemeester. En dan ga ik heel graag het woord geven aan onze stadsjeugdprins Liam de Eerste. Wat chic dat je hier allemaal ziet vandaag. Om te kijken hoeveel de sleutel krijgen per meneer. Veel gaan. De vastelavond heel chic maken. Het gaat echt onvergetelijk worden. En burgemeester, die hoeft zich niet druk te maken, alles komt goed. Het gaat jou actief bij de scouting en atletiek. Maar nu gaan ik voorop met super chique Gelijnse muziek. Samen hossen dat ze springen. Vastelavond is het tijd van voorbij. Gelijn. Dankjewel Liam, dat gaat zoals we horen helemaal goed komen. En dan is nu het woord aan onze 79e stadsprins Pim de Eerste, geboren Venke. Leef nu van de wereldstad. Wat fantastisch dat je hier allemaal zit gekomen. De komende 3 dagen gaan we natuurlijk gaas geven. En ik ga het niet op mijn manier doen, maar we gaan het samen op onze manier doen. Ik stond te popelen. We hebben een fantastisch programma voor de boeg. En het gaat vanaf hier alleen maar chiquer worden. Daar heb ik alle, maar dan ook alle vertrouwen in. En daarom, ik ga dadelijk nog lang genoeg kallen. Dus ik ga nu bij deze afsluiten met mijn liefspreuk. Geniet van het leven, Bourgondisch en gasvrij. Vastelovend in ons wereldstad, hand in hand, zie aan zie. Geleen, de Flaarisse, ons schoon wereldstad. Dankjewel Prins Pim. Ja, daar zit voldoende muziek, maar ook energie in. En dat hebben we nodig in de komende 3 volle dagen. Vanaf dit zo'n plekje bedank ik de Hermenie, Luttero, Sint-Augustinus 1897 voor de muzikale begeleiding hier richting de wereldstad. En dadelijk nog een stukje te gaan. En ook voor de veilige begeleiding van het RAF-regiment, oud-adjudanten van de Flaarisse voor een veilige intocht in de schoon wereldstad. Maar burgemeester, er moet nog één groot ding overhandigd worden. En dat is de sleutel van de stad. Kijk, het bestuur maakt plannen, maar hebben vaak geen sleutel. Dat denkt Pim nu, dus hier kan de plannen maken. Maar denk eraan, onze stadsprinsen hebben de sleutel. Wie deze? Ja, nu hoef ik geen burgemeester met te zeggen. Nu zeg ik maar gewoon grootvorst, hè. Want de wacht is nu bij ons 2 stadsprinsen. Dankjewel, vier komen omlaag en maken ons rondje aan door ons schoon wereldstad richting de Hanenhof. Vastelovend samen.
Presenteer! Geweer! Zijn op! Geweer! Op de plaats! Rust! Daar.